Welkom bij de uitleg van waterstof 6 en die gaat over de intensiteit van stofwisseling. Twee zaken waar we naar gaan kijken. We gaan kijken naar wat basale stofwisseling is en we gaan kijken van welke factoren de intensiteit van stofwisseling afhangt. We beginnen met het begrip basale stofwisseling. Dat is de minimale stofwisseling die nodig is om de basisfuncties van het lichaam in stand te houden. En bij dat soort basisfuncties moet je bijvoorbeeld denken aan de ademhaling, hartslag, peristaltische beweging. Stofwisseling, dat waren alle chemische omzettingsprocessen in organismen, of dat nou een heel klein organisme is uit weinig cellen bestaat, of een heel groot organisme dat uit heel veel cellen bestaat. Daarin vinden die chemische omzettingsprocessen plaats en dat was allemaal ten behoeve van de instandhouding van de cellen van dat organisme. En er is dus een minimale hoeveelheid stofwisseling nodig om die cellen dus netjes in stand te houden. We hebben het in het hoofdstuk stofwisseling ook al gehad over fotosynthese, het proces van koolstofassimilatie, waarbij water en koolstofdioxide in bladgroenkorrels gebruikt worden om glucose en zuurstof te maken. En daarvoor is lichtenergie nodig. Die intensiteit van die fotosynthese hangt af van een aantal verschillende factoren. Allereerst de hoeveelheid licht die er is. Op het moment dat er geen licht is, kan er geen fotosynthese plaatsvinden. Op het moment dat er geen water is, kan er geen fotosynthese plaatsvinden. Op het moment dat er weinig koolstofdioxide is, kan er weinig fotosynthese plaatsvinden. Dus die intensiteit van fotosynthese kan wisselen. Je ziet bijvoorbeeld wat boeren in sommige kassen doen, is dat ze extra koolstofdioxide in de kassen pompen. Dat betekent dus dat je een beperkende factor voor de snelheid waarmee dus fotosynthese kan plaatsvinden, als het ware opheft, zou je kunnen zeggen, want er is zoveel aanbod van koolstofdioxide dat er sowieso niet te weinig van zal zijn om die fotosynthese goed te kunnen laten plaatsvinden. In de kassen hangen ook enorm veel lampen. Dan hef je dus ook de beperkende factor licht op, want 's nachts kan dus ook fotosynthese plaatsvinden, wat normaal gesproken niet kan omdat de zon niet schijnt. En wat we bijvoorbeeld heel veel gezien hebben met de droogte de afgelopen tijd, is dat je op een gegeven moment heel veel, zeker wat kruidachtige planten ziet verwelken, geel worden, het gras wordt geel. Dat komt omdat er geen water is en zonder water kan ook weer die fotosynthese niet plaatsvinden, omdat het gewoon een bestanddeel is van die reactievergelijking. Dus er zijn constant beperkende factoren aanwezig die bepalen hoe intensief die fotosynthese kan plaatsvinden. Dan is hier nog de samenvatting en dat is het einde van de uitleg van waterstof 6.